Mert Ogurdeken op Veronica. Bert Linskens stopt in gemeenteraad. Het is vandaag 2 mei, dit is het Pelemaasjournaal. Zondag speelt hoofdklasse Venray de laatste thuiswedstrijd van deze competitie. Op Sportpark de Wiehe is U19 uit Uden te gast. Bij de club uit zijn woonplaats was Harry Blokhuis 3 periodes lang als trainer werkzaam. De Venray-coach kan niet beschikken over de geschorste Tom van Bergen, Paul Jans en Robert Willemsen. Rick Linders keert daarentegen terug van een schorsing en wellicht maakt doelman Niels Niele zijn rentree na een enkelblessure. Venray staat nog tweede, maar de concurrentie is heel dicht genaderd. EHC volgt op 1 punt en runner-up Schijndel heeft de marge verkleind tot 2 punten. Mert Ogurdeken uit Venray komt vanaf volgende week wekelijks op televisie. In het Veronica-programma Kansloos heeft hij elke donderdag een vaste rubriek. Mert maakt al zo'n 1,5 jaar video's voor YouTube. Onder de naam Realiteit Tijd heeft hij zijn eigen kanaal waar bijna 60.000 kijkers op geabonneerd zijn. Ondertussen is het maken van video's zijn fulltime baan. Een tijdje geleden werd Mert benaderd door het productiebedrijf dat Kansloos maakt. Dit is een televisieprogramma voor online succesvol talent en richt zich voornamelijk op comedy. Iets dat ook de sketches van Mert kenmerkt. Dat zijn sketches over een Marokkaanse rijschool. En dat is gebaseerd op een stereotype die ik heb verzonnen. En dan komen er allerlei verschillende soorten klanten die bijvoorbeeld die heel anders zijn dan het typetje zelf. Bijvoorbeeld wat kneuzige of gewoon... Is het eigenlijk anders, video's maken voor YouTube of nu voor televisie? Nou, dit concept eigenlijk niet. Ik merk wel dat er wel bepaalde concepten zijn die wel op mijn kanaal kunnen, maar niet op televisie. Maar dit concept kan op mijn YouTube-kanaal en op televisie. Dus in dit geval hoef ik niet heel veel aan te passen voor tv zelf. De video's die op televisie komen worden dan ook na afloop van de uitzending op Mert's eigen kanaal geplaatst. Voor veel mensen lijkt het onwerkelijk om op televisie te komen. Laat staan om zelfs wekelijks een vast onderdeel in een televisieprogramma te zijn. Toch blijft Mert er nuchter onder. Hij richt zich meer op de creativiteit van zijn content. Het is heel leuk om op televisie te komen, maar het is niet echt een must of zo. Het is heel tof, het is heel leuk, maar... Het is niet mijn uiteindelijke doel. Mijn uiteindelijke doel is wel gewoon leuke content blijven creëren. Of het nou op tv is, op internet of in de bioscoop. Je weet maar nooit. Het programma Kansloos wordt vanaf maandag 6 mei dagelijks om 6 uur 's avonds uitgezonden. Het onderdeel van Mert is elke donderdag te zien. Harmonie Submatris Tutela uit Oostrum houdt samen met het Limburg Symfonieorkest op zondag 12 mei van 12 tot 2 uur 's middags het Moederdag Verwenconcert in Schouwburg Venray. Op uitnodiging van het Venrays Theater brengen de orkesten een afwisselend programma dat vooral in het teken staat van de wat lichtere muziek. De moeders krijgen een goodiebag en een verrassing. De entree is bovendien gratis. Andere familieleden zijn ook welkom. PvdA-fractieleider Bert Linskens stopt na de verkiezingen van maart 2014 als gemeenteraadslid. Linskens heeft dan in totaal 17 jaar in de gemeenteraad gezeten. Bij de laatste 3 verkiezingen was Linskens tevens lijsttrekker. Deze lange periode als gemeenteraadslid is een reden voor Linskens om afscheid te nemen van de raad. Ja, en in de opmaat naar de verkiezingen, dan maak je altijd een afweging van waar staan we nu en wat ga ik zelf doen. En ja, op basis daarvan, zeker na zo'n lange periode, heb ik besloten om het stokje aan iemand anders over te dragen. Dan vind ik het ook mooi geweest. Staan er al mensen te trappelen? Er staan mensen die beschikbaar zijn. Trappelen is een heel groot woord, want het is heel lastig om gemotiveerde mensen bij de club te betrekken. Dat is niet exclusief ons probleem, maar dat merk je gewoon raadsbreed. Maar ik ben ervan overtuigd dat we met een hele goede man of vrouw op de proppen komen die het stokje over wil pakken. Ja. In de 17 jaar dat de PvdA politiek actief is geweest, is Linskens nooit wethouder geworden. Hij heeft altijd zitting in de raad genomen. Door de vele jaren aan ervaring heeft Bert Linskens de functie van gemeenteraadslid zien veranderen.
Het gaat over best ingewikkelde vraagstukken die heel veel geld kosten. Ook over ontwikkelingen in de gemeente die echt iets veranderen en ja, die je 1 keer kunt doen en dan is het gewoon veranderd. Dan kijk maar naar bijvoorbeeld industrieterreinen die ontwikkeld worden. Ja, daar gaat open gebied weg en daar komen grote gebouwen voor in de plaats. En nou, dat zijn wel keuzes die je maakt die eenmalig zijn, want terugkeren dat kan niet. En ja, als je kijkt naar heel grote investeringen, dan zijn dat belangrijke beslissingen waar je echt heel goed over na moet denken. Toch is het niet zeker of Linskens nooit meer op het politieke toneel verschijnt. Hier durft hij nog geen uitspraken over te doen. Ja, niet en nooit zijn hele lastige begrippen, want in een glazen bol kijken is het natuurlijk heel erg lastig. Zoals het er nu naar uitziet niet, maar ik sluit voor de toekomst niks uit. Nee, maar op de korte termijn zijn daar geen plannen. Tot zover dit Pillenmaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond is er weer een nieuwe uitzending. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrijwel droog. Morgen overdag zal het half tot zwaar bewolkt zijn. Er zijn stapelwolken waar hier en daar een enkele bui uit kan vallen. Tijdens opklaringen wordt het 's middags zo'n 19 graden. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot ziens.